Suriname altijd dichtbij, je sap vat toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not lo, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Suriname altijd dichtbij, je sap vat toch? In Meati, Srana. Kijkers, ik heet u van harte welkom en hier hebben wij mevrouw Melgerts. Mevrouw Melgerts, we zijn nu in 2025 en nog steeds geen gehoor, geen geluid, geen beeld van de Monicartas. Is er een stilte of is alles al geregeld of mevrouw Melgerts gaat ons dan uitleggen? Odi alasma, me baro wang sweet New Yari. A New Yari this is sa omek me, omos poto wan koma, do evalueer om en bij, fa alibi fu bende, sot pina pina, sot smafono na demoro, sot bere vrouw lasitien, evalueer, zodat ik kan tekwa juiste besluit 2025. Maar volgens mij gomoro fara, mi wangi, wang condolences, fire taking, me want tegi dens ma grand tangi na wan grand tangi if you look a berry grand tangi dat unu leider ex-minister ex-president van Kondre dat hij teruggeroepen is geworden Gado Karin Kong. Hij heeft zijn taak volbracht en dat deed hij. Nou agona a juiste leider, a juiste rechter sa besluit zonder oordeel. Dus ons breedte, misschien in gol, maar mi yuko aberi voor afstand en misataki sranamang breedte en het demoro, hij heeft zijn taak volbracht. Hij is niet dood, hij is teruggeroepen. En precies zo lijkt me arki de woord te zeggen taki. No wama na mos wakabaka milik leider. Teki sa met junu. En dat moeten we onthouden en meenemen. Dus dat na volk. En ik tegen de grantangi dat aan de kieswa staat eer. Maar dit is, ik kan het nog niet plaatsen. Voor het eerst na wat geschiedenis. Dus bij alle de generatie zal wel weten wie Desiree Delano Bouterse is geweest. Nou, ik ga even terug voor de Sani Samsa. Ik had u voorspeld met takking, met tegen volk, met takking, ook al lukken alle de banti voor mij. Die ben waarschijnlijk pronto toe, met dat ik nu nou een sniper heb te keer. Toch? Mijn tak den zijn zomaar onder een veld werken. Toch? Samsa, ik ben tegen mevrouw, zal ik laten we, ze hebben maar 4 maanden, leg me daar eer. Minister Panay, toch? Ik heb u voorgehouden van u gaat het niet halen 2025. Jullie hebben een IMF voor de gek gehouden, dat denken jullie, want jullie komen straks op, worden jullie geroepen, Matje. Dan aanvaarding, jullie hebben het volk voor de gek gehouden, Arki man o Arki.
Amoni, de prati. Mi apa toe vragen toe die minister voor volksgezondheid, een andere volksgezondheid, Vanning, een paneel, een paar vragen namens haar volk. Toch? Je hebt het niet gehaald. En omdat je weet dat je het niet hebt gehaald, heb je gelogen. Je leeg aan volk. Ik tegen je aan volk, ik begin aan een herregistratie. Ik heb die adviseurs van u gezien. Niet één maakt een goede adviseur. Toch? Wat is er? Eén. Je pot wel een plakkaat voor deze man. We tak over mensenrechten schending naar de zand u heeft de mensen aangetast, hun eer aangetast. Want alle de dingen zij schrijven, naar een soort CDD op zwakke huishouden, op beperking, alle de dingen daardoor ze konden. Dus deze machine, mevrouw Melgers, naar zwakke huishouding. Dan nodig kan het dikkie zijn die naar zwakke huishouding. De machine, mevrouw Melgers, op een beperking. Dat de kan het dikkie zijn die mevrouw Melgers op een beperking. Jullie zijn mensonterend. Is pas januari 2025. Jullie hebben nog 4 maanden. Ik heb gewerkt voor het volk. Ik heb gewerkt voor het volk met die team van mij. Toch? En we mogen nu vrij praten. Bewustwording voor het volk. En is namelijk zo, money prati. Boven Suriname is nog niet uitbetaald. En dan wil ik vragen namens het volk. Minister. Dit ma 11 moe. Die kies money. Toch? Isabi. En zomaar zijn met dat ja. Maar die 11 moe die kiesie. Toch? En je kan den bakken die herregistratie. Minister, daarmee zitten de mensen. A 11 money des mo lassie. Door lassa money dat die. Want ze hebben geen geld gehad. Dat is een vraag die we willen stellen. 2, minister. A herregistratie. In het tak naar volk. En zijn er meer actie. Omdat we actie de rokomanfi. De mannen sabi. Van a herregistratie moest vinden plaats. Trasani de criteria, maar zijn er andere nieuwe regels? Minister, je paidensma, je op een stapel, dan gaan we aanvragen. Die bril, die prothese, die dressie, die begrafenis, die ziekie. No woman of niks. No woman of niks, minister. Het is me voorgehouden door uw adviseurs tussen haakjes. Er is geen geld. Er is geen geld maar om 4 feest. Dus arki mami was zo runo a keuzes aan was maar en Mickey. Wa mama, if I must buy was su op China binyang, there's no sanya a wear a slipper. Want true mama, a wear a slipper of anegona principal must go. Je moet offers brengen. Je moet behoren offer. Voor een 4 feest. Minister, mi doro drape traisde. Omdat, once ma actie wansani aan en mi jere money no de. En wij uno euroko oplossingsgericht. Alas masabi, uno euroko oplossingsgericht. De wang de euroko man visa taki, a karwang wa lions, dat mi vangen op, want mi vangen op sa alas mas eitaki, dat hey wakti. Ter plekke mi bel, des matak, chara informatie, gimme. Gimme, a vrouw no man je echt a informatie dit drap en des mas sabi, dat mi accident rokoman voor you, mi mag op een kopie, voor vragen aan, uno ma jepik ba, u fen wans ma voor jepik. Dus alle des ma, a stapel papieren sa dit drapen, die mensen zijn geleverd voor donateur. Of, deze ze gaan weg, zonder de mensen hun moneykaarten te geven en ook de aanvragen voor verzoek voor hulp gaan de mensen ook niet krijgen. Dus maar me leggen uit. Uno kiesie, dus massa actie. Begrafenis komt de taktrangen aan, dus nou want de man nou je moro voor gebeurtenis, maar dat is ook een heel proces. Dat naar sociale zaken. En sociale zaken met dan even naar je toe, omdat uno
like gemeenschap werken, ik kan tak bradi no. Pot was structuur voor de siki man sabe dede, dat de man dede moro, omdat u abwa leid naar het uitvoeringsorgaan, una sito. You minister, sociale zaken minister, eyeshadow van maming, Ramadin, no? Oh, Ramdi. Ramadin, toch? Unekawang. Wat is er? Minister, ik weet niet waarom hoe ze vergaderen hoor. Een minister voor volksgezondheid, poti wan wachttijd voor bere vrouw, chinengere, naar trasiki. Want bere vrouw, op het moment dat een vrouw sabat is zwanger of een vierbeweging of als je een menstruatie in kom, je hebt alle belangstelling in. Maar je chare, je pot een wachtlijst. Toch? Je pot een maand op wachtlijst. Een maand de morgen. Een maand de 3 januari. Een maand lever een stuk in. De man pot zitten. Maar een maand de morgen. Omdat op wat wachttijd is voor 3 of 4 weken. Nou de man vindt dat een familie moet spijt, met dat een familie no pijn. Omdat de man, Jacones heeft een levende persoon opgenomen en niet een lijk. En nu go back naar het uitvoeringsorgaan. Gemeenschapsweg idee vanwege het feit dat Umasabi, Arkima Umasabi, alle de sito gevallen voor gemeenschapsweg, ze moesten naar wachttijd allemaal elkaar uno. En met het uitvoeringsorgaan toe, want de tak ja, toen ze voor. Met tak naar die probleemgevallen voor mortuarium, want gemeenschapsweg is mortuarium, ben je daar kan je doodgaan, toch? Met je man, wie uno kies een brief. Zo kies een brief voor een vrouw, maar tak je gewoon chateau, kies een tweeling. Ik ga verder op in, omdat ik tak naar een zorgmanager voor Slaans Hospitaal, dan maar we gaan aan tafel, omdat we het van moest trekken recht. Dus verzekeringspasje ook een probleem. Vanaf misap, gemeenschapsweg mortuarium, bij stijve kapsel bij abeleiding, toch, staan de mensen in de rij. Ze zijn geleverd voor regen en weer. Uno staat naar een signaal van, hey, if we nou jeppie krijgen we meer dode baby's. Gaan worden mensen geamputeerd. En zo, we zitten een groep van een verpleegkundige, met elkaar in nou, Vredenberg, samen met dokter Kloof, we moeten een prenatale zorg, waardoor de zwangere vrouw kan redden op tijd. We gaan samen met het uitvoeringsorgaan, een structuur deel. Dit is maar voor UNO, we training. Dit is maar voor UNO. Si paliwini, mungo, ala de man tapsi. De man af sakakong na foto dat ik weer baga. De man ik kom voor abu informatie. Dan vraag ik me af, if un kan doen, zijn de jonge man doen. Pauze dit is hem. Kijk u, Arkiman dit is hem. De mensen die ons kennen, de sabi, via een structuur die ze kan ta, zo met zo'n team atibron de. Met dat mevrouw, u kunt nagrond lopen in het huis hè. En alles wordt opgevangen. Dit is maar ik moppen uit Osso. Dit is maar ik moppen uit Osso. Dat na de kiezer goedkeuring. Dat UNO hebben begeleiding van hem betekent snel, want dat rij wacht niet. En dat de opbouw ding is nou een operatie. We staan in contact met de sma. De sma sabi. We staan in contact. Dus aan een piece papier daar aan bak. Toch? En dat na een piece voor sociale zaken. De sansa is ontbreekt binnen een structuur. Ik vind het jammer, Arkiman, met actie lispeki facilitator, maar verteren ze maar niet. Toch? Met actie lispeki facilitator. Dan ligt de man, hoor je als poto. Dan wil ik vragen, weet je wat een ding is? Vader Karen Maka, een lokker, kinderlokker. Zijn nou een kinderlokker. Ja. Dus iemand dus die kleine kinderen dus eigenlijk laat zeggen mee, dus wegneemt, ontvoeren of zo. Ja, oké. Die met door Holland, daarmee hier kling, door naar de popsiga man en zo. Daarmee hier de ouders zeggen, oh, een kinderlokkerij, kom.
Dus hij dwingt dat je tien kan actie de maar toch? Hij lokt hem tien. Ja, toch? ja. Zo heb je ook mensenlokkers. En ik heb het hier in Suriname ontdekt. We hebben ook lokkers. De mensen die nu propaganda maken. Ze hebben niks gedaan 4 jaar, 5 jaar voor het land. En nu lokken ze de mensen met pakketten en al die toestanden. Maar de grootste kinderlokker, ik weet niet of ze me gaan oppakken. Toch, is de meneer Santoki die zich moet voorstellen als de president Republiek Suriname. Heb ik het verkeerd gezegd? Is de grootste lokker die er is. En ik wil de mensen waarschuwen. Waarom ik het zeg, ik heb het recht om het te zeggen. Omdat de voorzitter van VHP gaat niet in de wijken. Hij gaat als president naar Asiana. Hij gaat naar instellingen. Hij gaat naar scholen. En dan heeft hij lak om die mensen te beloven. Asiana tegen dit maar, jullie gaan $750 naar $750. Je mag corrigeren meer, maar dit is afvoeren. $750 geven. Ik bedoel, je hebt niks gedaan. Meneer Santoki, je hebt niks gedaan voor die mensen. Je moet je schamen. Toch? Dat je gaat naar Asiana. Dat je geeft een bakje eten en bol. Dan pool toe. En ik leg uit van ja mevrouw Melchers. 100 zijn tegen. Nee, 100 gaan eens. Ik ben de enige die tegen. Ik zeg ja, ik ben de enige. En buitendien, mevrouw moet u bol. Ik zeg, ala nyang, ala boru, een krabing. Door Chaginesma. Sa, no kies monikata. Ik geef die dingen aan. Dat if werkelijk die man wat je desma. If this man wat je desma. Volk, if this man wat je poenu samen. Dat alle die partijen zijn. Kaders regering moest bij kona wang. Futak van hoe o je unu. Maar allemaal door ad hoc. Dus je hebt kinderlokkers. Je hebt seniorenlokkers. En je hebt mensenlokkers. En ook een paar politieke partijen zijn bezig ermee. Ik zou het volk vragen, let erop. Dek you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambum fui ala. En Samuel geeft aan toe dat kom, dit moet ik eerst even. Je mag tegen dit maar zo maar naar mij eigenlijk. Ja. Velen weten misschien niet wie mevrouw Melchers is, wat ze precies doet. Ik ben niet de persoon van Monicarta en verzekeringspasje. We doen meer en mevrouw Melchers is er niet alleen. We werken in een team. En daarom zeg ik steeds, te unashi mevrouw Melchers, dat team voor mevrouw Melchers dit rapen. Dat is een probleem dat de bel even gratis op dan zien ze mij. Toch? Dus nog een keer, mevrouw Melchers is niet alleen voor Monicata's, voor verzekering en zo. Mevrouw Melchers is een vrouw die 5 jaar lang geen pensioen heeft gehad. Ik heb gewerkt in het Sint-Vincentius ziekenhuis. Ja? En de gepensioneerden, de beginnende fase, krijgen 200 SRD. Dan mag het ziekenhuis me voorbrengen. Maar zodra ik iets doe, gaan ze naar de rechter. Toch? 200 SRD. Ze hebben een dingen gesloten, een verzekering. Toen was ik nog personeelslid daar. En de eerste persoon zei op een verzekering, die leeft nog. Mokara, nee, hij heet meneer Wiebers. Dan de man geeft aan van, ja, verzekering van RKZ, want we zijn particulier. Die actie toen, ik stel je een vraag, if ik demoro mi dede. Pen money ego. Attack na een risicoverzekering. Ik dacht met een actierisicoverzekering. Ik dacht, we wasabi a overdracht. Er was geen quorum. Ik geef het nu prijs. Er was geen quorum. Toch? Van de man met een collectief. De man met een collectief. Voor Teresma eigenlijk de loonstrookje. Dat ik kies pensioenboeken. Dat de kisa pensioenboeken dat de teken die ontvangst. Dus allemaal zijn teken die ontvangst en geven aan de eens naar pensioen. Bij de aanwezig voor Arki wat voor pensioen het is. Toch? Deze mevrouw Melchers heeft niet getekend. Bij de man ik tak me moest tekenen, ik tak me niet tekenen. U moet tekenen, ik zeg hier is geen Valkencrest, nog Notslanding. Me niet tekenen.
Dus zodoende, aan money lololo, mi dan een pensioen nou, die mi kon dan een pensioen, dat de man die een brief mi moest steken. Mi lezen, arkima un teksa met tak mee. Un teksa met tak mee, en zomaar met bla bla bla, want no na tof, ga jij niet doen no. Mevrouw Melchers heeft 4 tot 4 jaar gewerkt, gratis, kosteloos, de waban kan zorgen mi wafina, dat mi take money. En wat maar tak dat mi take money, le kan je go voor het gerecht. Wat is er? Een briefje, schrijfje, dat doe ik nog, bla bla bla. In het DNA pensioen, maar we gaan jullie niet in de kou laten, dit wordt toen nou een verzekering. De man tak me moest steken, mi tak no, en dan was zwaarwichtig briefje. Was zwaarwichtig briefje, want taki, toesma moest steken. Ik doe een voorstel aan man de eens, dat hij tekent, na as massa cara papira hij tekent, dus toesma hij tekent. Hij tekent en de premium teken. Mi denken een verpleegkundig directeur, mi tak luku, per me moest teken, mi teken. En omdat mi teken, mi kies money. Ik zeg het mensen, omdat we hebben nog 4 maanden te gaan. 4 maanden te gaan. Bij mij is het 5 jaar heb ik geen geld gehad. En ik heb het werk gedaan. Niemand betaalt me voor benzine, niemand betaalt me voor belkaart. Ik heb het gedaan omdat evangelie-wise zeg ik altijd, if je moest do roken, je moest vieren van ade. Ja, ik kan begrijpen als mamoroboom. Ik heb geen eet afgelegd, maar ik heb elke dag contact met onze hemelse Vader van hoe moet ik het doen. En ik word geleid. Dus ik geef dit duidelijk aan dat Fanning een loesoe schreef, mensen. We hebben nog 4 maanden te gaan. Mevrouw Melchers heeft 5 jaar lang geen pensioen gehad. En nu geef ik het weer door, want de rechter heeft mijn case weer verschoven naar februari. Toch? En aan het zomaar mee uittaking. Want dat een tayum bere de fojari. De fomum. Wat er is, ungi tijdens een jaarwisseling hebben we 100 pakketten aangevraagd. Maar wat tegen volk, want er is een getrouwd. Omdat in een appgroep de man taki van ja, mevrouw Melchers heeft pakketten gehad. Gaan jullie pakketten halen bij mevrouw Melchers? Mi bella dame mi tak no, ik go in de fout, allemaal kan go in de fout. Nou wat de roko maar voor no. Mi actie Melissa, de vrouw van Santoki, die Republiek Suriname president is. Ik geloof ik doe het omgekeerd, maar misschien moet het zo zijn. Is van, mi schreef in een brief, mi taki luku no, mi reken, hoe altijd boesa met taki. Mi reken, dat die usaba probleem, leki mama, voor akondre tussen haakjes, dat je moest bij minister voor sociale zaken. Dat probleem deed, smannen kies 11 money. Sa kan doen gidesma, want alla zijn feest 4. Oké? Het is 50 pakket. Mensen, we hebben 50 pakketten gehad van die mevrouw die in het huis van de First Lady moet vertoeven. Ja? De 50 pakketten zijn gedeeld. We gaan een scheiding maken van Desma, zijn kies 11 money. Desma ik bel met dat van Waka, ik heb pas geregistreerd, je komt niet aan bod. 3 maanden je komt niet aan bod. We hebben gekeken naar de mensen die geen financiële ondersteuning gehad heeft of hebben voor Fanning een steun. Ik heb gehad 10 van de waardebonnen en die zijn hetzelfde, hebben we ook doorgespeeld aan de mensen. Ik geef het verslag, Melissa moet luisteren. Degene die de bonnen, die mag ook luisteren van dat we er binnen hebben verstrekt. We hebben ook verstrekt vis, dat komt van een buurtbewoner die in Welgelegen woont. Door tussenkomst van een andere hebben we vis verstrekt. Waarom ik het aankaart? Omdat deze massa die naar veld voor bepaalde politieke partijen
Omarm die mensen. Want er zijn lokkers. Kinderlokkers, mensenlokkers, seniorenlokkers. Jullie gaan de mensen moeten beschermen. Want ik zeg u eerlijk, wie weet ik moet het zeggen, men zegt de laatste loontjes wegen het zwaarst. Wie weet ik Chiso, komt dat geen zo. Alleen, uno moest de akrakatiki voor mij nou. Voor mij lijkt me knap. Akrakatiki gaat bewust stemmen. Ik zeg het overal waar ik ga. Binnen mij behandel me huis. Ik ga voor de actie voor een vrouw. Kan je door een NGO. Suma kon hem tappen. Want guard kon hem tappen. Ik zeg, moet het zo. Jullie hebben het volk beledigd. Jullie hebben Melkert beledigd. Jullie hebben Melkert bedreigd. Vooral de minister van Justitie en Politie. Ik zeg aan het volk. Stem bewust. En vanaf morgen. Ik weet niet wie me wil hebben. Want niet alle journalisten willen me hebben. Niet alle journalisten willen me hebben. Toch? Ik zeg stembewust. Dus dat zijn de knelpunten om en bij. Ik heb gesproken over die pakketten, verzekering, die Monicarta is in rust. Gaat je aan postkantoor, is leeg. En er is geen enkele boodschap, minister Taknangadesma. Je hebt gelogen. Ze hebben die mensen zoveel beloofd. Na januari dit. Na januari ga je geld krijgen. Na januari. In de maand januari. Nieuw toch? In de maand januari ga je dit krijgen. Mensen krijgen niet. We worden constant gebeld. Dus dat is zo om en bij. Omdat allemaal ik bel. Toch? Voor actie van Wakka. Wij werken niet voor sociale zaken. Wij begeleiden, wij ondersteunen. En wij geven richtlijnen. Via de telefoon waar jullie allemaal moeten gaan. En over die verzekeringspasje. Ik ben wel teleurgesteld, heb ik gezegd, voor het uitvoeringsorgaan. Ik heb zo lang met jullie gewerkt. Maar ik ga niet meer erover praten. Maar jullie waren afwezig waar we jullie dringend nodig hadden. De doktoren, diakones, de specialisten. Ze hadden jullie dringend nodig, maar jullie waren er niet. Dus dat is het, een wachttijd, een babyvoeding, heb ik gezegd. Wij willen weten van wie babyvoeding verstrekt. No woman is op mij verstrekt babyvoeding. Die demi wakabaka in het Vlaams Hospitaal, omdat drapen mevrouw Holman best doen. Ze hebben een project voor volksgezondheid. Dat Desma schrijft dat zegt ze moeten niet meer bij hier komen, want steeds sturen ze die mensen. De man die verkeerde voeding naar Desma, wij hadden het moeten recht trekken. Niet Rolon 1 kies niet Rolon 2. De mensen lopen rond. Niemand weet waar de minister zit. Ramshara Namadino. Niemand weet het. De afdeling, directie, waar de directie zit, de directeur. Niemand weet het. Niemand weet. En waarom ik het haper, er is een groot gevaar. Per Amerika en go. En dan wil ik ook aan de mensen zeggen, ik ken jullie niet. Maar de mensen weten, niemand praat ruw tot onze doelgroep. Waarom zoveel kinderen? Een vrouw kiest haar tweeling. Alles krijgen we te horen. Een vrouw kiest haar tweeling. Een vrouw kiest voor blik meer kinomo. Die vrouw heeft recht op 2x8 blikken. Toch? We gaan jullie zoveel geven. Jullie snijden. Ik ben naar RGD-poli gegaan. Niemand weet van waar het komt. Dat is het een probleem. Waar gaat onze voeding? Gaat het naar Nikeri? Gaat het naar Guyana? Weet je waarmee we zitten? Eigenlijk, ik weet niet of je het moet zeggen hoor. Maar eigenlijk, we zijn in gevaar. We zijn echt in gevaar. Ik herhaal het nog een keer. Ik weet niet of het de commissie is van vrouwencommissie van Santoki. Ik weet het niet. Maar niemand weet waar babyvoeding is. Ik herhaal het mensen. Ik weet niet of jullie zo willen blijven leven. Desma, zij geknapt dat VP at je kan bron. Desma, ze 4 jaar langer. Bijna na 5 jaar ba. Kies om mijn vernedering. We knapt in een song aan mij go via de achtertrap en wij wil die bono. Daarna aan mij beledigen. Willen jullie zo blijven leven?
Owa opu anu na nga walo bigi takiti wan $10. Dat wat kies zo mijn boy. Waarom ik het aankaart? We hebben veel van de inheemse en de maroons. Maar we moeten ze nu bewust maken. Dat is niet het leven. Want mevrouw Melkers of die andere gegadigden, normaal niet zo. Dus ik zeg het nog een keer, stem bewust. Ik ga niet zeggen voor wie jullie moeten stemmen, toch? Maar later ga ik wel aangeven wie is. Ik zal zeggen, ik ken mevrouw, zoals voorzitter van het assemblee. Mevrouw Jennifer Simons is voorzitter geweest van het assemblee. En ze had tevens een maatschappelijk werker. Dus in Nagasuku Jenny Simons, een maatschappelijk werker, en vang je op, je hebt een probleem. En ze heeft mij veel feedback dat er hulp is geboden. Je had mevrouw, de first lady, toch? Mevrouw Bouterse. Zodra ze u kunt gaan. Ze had ook een maatschappelijk werker. En te un potatori tapatafra, we kiezen antwoord die mensen werden geholpen. Sociale zaken, ik zie geen maatschappelijk werkers. En wanneer je daar gaat, word je omringd door guards, veiligheidsguards. Zet een adviseur voor mij, zet een maatschappelijk werker voor mij, laat me het probleem zeggen van kijk, dit is het, plus met Juna oplossing. Dus ik ga dit blijven herhalen, 2025. 2025 is bewustwording voor het volk. Ga evalueren wat jullie hebben aangehaald. Make me ala de jari. Deze massa last den baby, het hoefde niet. Deze massa last den voetu, het hoefde niet. Deze massa siki. Deze massa na osono bouw. Deze massa tang in appartement. Dat tewe actie, a karta. Tewe actie, dat unoman pot huur, unoman pot EBS SWM. Omdat een man zou met een osso tot een salonhuis van de kare appartement. Nee die EBS en SWM en de die van die kwitantie. En dat moeten we het uitvoering steeds voorhouden. Dat in elkaar mortuarium gemeenschapsweg naar Sabi. Alles wordt doorgehaald. Alles wordt doorgehaald. Maar Sabaveld, we tak naar deze maar en de mensen weten het. We hebben zelf, en dat betekent het uitvoeringsorgaan. Tegen papieren kon, medisch inzicht naar de CITO, de mij poten naar wasi, de datra sabi. Dan kies we een briefje voor een man naar een lab aanvragen. Dan look een briefje. Dan zeg ik, dan bel het uitvoeringsorgaan met zin een berichtje. Het is CITO, want datra is vermoeden disi. Mi bel a vrouw voor een man op, voor sabi of a sap, zo siki a man abi. Die mi sap dat a sabi, dat uroko moro boom a man aben karta, en mi ne bananga vrouw, om de 2 weken mi kan bel hoe gaat het. Dus dat zijn wij ook. We begeleiden, zijn ze geopereerd, die mi bij de nanga a vrouw, vanaf Aichuru, a vrouw sakis een tweeling. De man tak amuspai 20.000, SZF takapai 20.000, ik zeg ze gaat het niet betalen. Omdat we een Bali-medewerker met een fout. Een Bali-medewerker geeft aan dat, want als je kiest tienermoeder, je tap je karta, mama, je ching kisip ching, je tap je karta. Tap ching kisa baby ba, dan baka wan moon, dat in pura ching voor je systeem. Dat check trombazo. Maar at disi, een Bali-medewerker is spoorloos, de woman na machipade. Een Bali-medewerker, tegen een dame dat lukuno, ap tega skoro, atak ja. Dan tjara skoro papiera kom, dan al kisa karta. Dan zodoende alanga karta gi a vrouw. Maar die akisip chin, baka, en ik wil geen negativiteit. Ik wil geen negativiteit. Stop naar aan dat ik hou van negativiteit. Want dat corrigeert me. Maar we moeten ophouden om oordeel te vellen over anderen. Een dame kiest een tweeling. Die achara karta. De man haar karta in. En de beschuldiging ligt fraude. Met dat fraude van. En wat is er? Die atorica kring. Dat de leg uitnodigt dat een vrouw niet comfort in het systeem. Nooit een vrouw gaat naar SZF. Een vrouw gaat naar Lady Dorp. De mannen sabi dat je deze man knap drapen.
Dat is maar op contact telefonisch naar UNO. En wat blijkt? Het blijkt, op papieren, dat deze vrouw meldde wel aan naar SZF. Dus daar ben je alles in undercover ding. Maar hoe undercover hier morgen ding? Want zij zijn meer airco undercover. Hoe naar veld undercover. 20.000 moeten die mensen betalen. Dus er moet een training komen. Artimang. We ben want tak apistis even naar UNO. Leg u uit, zomaar naar mevrouw Melchers. No wama no mus absarati over me. No wama no musari. Pas mi dochter koyere. No wama no besabi. We behoren gewoon rustig. Omdat me deal naar een almachtige. No wama no musari. Tje, mi no wa yera sandati. Want if mi no ben meke mee, dan moet taklek alasma. Is jammer hoor, is jammer. Maar omdat mi sabi, zijn een onrechtvaardigheid. Dat met MeToo voel ons dat probleem op. En ik denk dat ik daarvoor gekozen ben, voor MeToo. En alle jaren word ik bedreigd met alles. Ook Jezus Christus werd bedreigd. Dus als ik zeg, ik ben een instrument van hem, dan moet ik ook rekening houden dat ik bedreigingen op mijn dak krijg. Toch? En wat ik jullie wil voorhouden, mensen, jullie mogen me bellen. Geen leugens. En we gaan jullie wegwijs maken. Wij gaan jullie wegwijs maken. Ik wil ook geen enkel, dan mogen ze het weten, ik wil geen enkel nieuwe partij. Omdat zij moeten groeien. Zij moeten groeien. Ik wil iemand hebben die al een basis heeft van... Want we zijn in een grote gat, hè. We zijn in een grote gat. Van paskomende amateurs, want we hebben met amateurs gewerkt, al die jaren. Van paskomende mensen die vlot kunnen praten. Ik van deze matak. Mevrouw Melchers wordt minister. Mevrouw Melchers, ik zeg mevrouw Melchers wordt niks. Ik ben niet voor daar, ik ben om met tussen jullie te zitten. Begrijpt u? En dat is het volk. Als je blij hoor wat toe actie. Zit men je gelijk hoog. En men ziet bepaalde dingen niet. Begrijpt u? Dus ik zou zeggen van... bedankt mensen. Bedankt de ondersteuners. Bedankt de mensen. Zijn alle die ook bemoedigende teksten. Het bemoedigt me ook. Wij bemoedigen elkaar. En ook de mensen die bellen. Welke probleem dan ook. In de avonduren. Die mag dat geen naar ons. Dus dat is een, we zijn niet van moneykaart. Ik heb het altijd gewoon met gezegd. Ik ga het nog niet zeggen. We zijn niet alleen die mevrouw met moneykaarten en verzekeringspassen. We doen meer. Eigenlijk zijn we de hele regering die moet gaan netwerken met regering. Maar ja, nu zijn ze allemaal politieke partijen. Ik heb het al lang gezegd. Alle politieke partijen samen met qua regering hebben nu gevormd een politieke partij. Bronto, ik had je gewaarschuwd, toch? Ik zeg VP, ik waarschuw jou ook. Beledigen naar de mensen en denken dat jij de king bent. En dan zeg ik, Santoki, opgepakt. Niet wij gaan je voor het gerecht slepen. Ze gaan je zelf komen halen. En je zoon gaat ervoor zorgen. Drantanje alasma. Dank je. Kijkers, en net als mevrouw Melchers. En ik wil jullie dus ook danken voor het kijken. En ik ben Christian Lakpat van Kulturu TV. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.